Ik sta hier bij jou, zuster Pascalle, Ja, abdis van abdij Koningsoord. ja, klopt. En we staan hier op de Koningsakker. Ja. Een hele bijzondere plek. Jullie hebben deze grond, deze akkergrond, een aantal jaar geleden beschikbaar gesteld voor een natuurbegraafplaats. Ja. En ja, als je hier zo komt, dan zie je ook regelmatig een zuster lopen. Het is ook echt een meditatieplek. En veel mensen komen hier ook om de graven te bezoeken. En wat doet deze plek met jou? En ook in combinatie met het paasverhaal dat wij vanmorgen hebben gelezen. Ja, dat doet wel wat. Natuurlijk, het is een hele geschiedenis. Deze plek heeft een hele geschiedenis. Ja, misschien is het goed dat ik iets vertel over wie we zijn. Dan we zijn een communiteit van zusters. We zijn met 18 en we leven samen. Een contemplatief leven noemen we dat. En het doel is God te zoeken en als het kan, God te vinden. En natuurlijk Pasen is dan de kern van ons leven. En Koningsakker, waar we nu zijn, heeft ook een aparte betekenis daarin. Want een paar jaar geleden hadden we behoefte om iets te vinden om ons gebouw en ons leven kunnen onderhouden. Dan we moeten een oplossing vinden, want we hebben een spiritualiteit die tegelijk een beetje in de hemel is al. Want contemplatieve leven, je hoopt een beetje God te zoeken en te vinden. En tegelijk ook een hele aardse spiritualiteit. En we zijn altijd toch met onze voeten op de grond. En natuurlijk, grond is dan voor ons heel belangrijk. We zijn ook zusters die volgen een regel, de regel van Sint Benedictus. Het is een hele oude regel. En daarin is ook een aparte vers die zegt dat we elke dag de dood onder de ogen moeten hebben. Dat is een beetje vreemd, zeker in onze tijd, waarom aan de dood denken. Liefst doen we dat niet. En tegelijk is daarin ook een hele grote wijsheid. En nu voor ons, we leven daar heel dichtbij. We hebben de dood echt elke dag onder de ogen. En ja, dat betekent iets. Het is tegelijk onze sterfelijkheid, maar ook tegelijk dat geeft een bepaalde intensiteit aan het leven. En dat is ook het paasmysterie. Je hebt altijd de dood, maar het leven is ook altijd dichtbij. En om hier te wandelen kunnen we dat elke dag opnieuw voelen. En dat geeft betekenis ook aan ons leven. Maar dat is ook een teken van hoop voor ons. Want Pasen is ook hoop. Dat is niet het einde. De graf is niet het einde. De dood is niet het einde. Er komt nog iets daarna. Dat is onze hoop in ieder geval. Wat en hoe, nou, dat weten we niet misschien precies hoe, maar we geloven daarin. En daarom is ook Pasen de kern van ons leven. En natuurlijk is Johannes Evangelisch heel belangrijk en het begin van hoofdstuk 20 ook. En we kunnen even een kleine vergelijking maken met ook Koningsakker. Want ja, natuurlijk in het evangelie dat gaat over een tuin. Hier zijn we niet echt in een tuin, dat is meer de natuur. Maar toch, er is verbinding, want de natuur kan iets zeggen over ook ons geloof en onze hoop. En straks wil ik ook jou en jullie laten zien hoe de natuur kan dat uitdrukken. De hoop dat we hebben ook als een begraafplaats is ook een plek. En het is ook het geval in het Johannes-evangelie. Dat is een graf. En met graf gaat het meestal verdriet, pijn, gemis. En dat is ook wat Maria Magdalena ervaart. Ze mist Jezus, ze vol verdriet en ze loopt daar ook rond. Dat is wat ook hier gebeurt eigenlijk. Mensen komen hier wandelen en meestal is altijd het gevoel van gemis en verdriet. Maar dat is niet de enige. Dat is ook altijd, en dat is ook in Johannes Evangelie, een plek van ontmoeting. Want er zijn eigenlijk veel mensen die daar ook rondlopen in het graf. In het evangelie, dat gaat over Maria Magdalena. We hebben ook engelen, daarna komen de leerlingen van Jezus ook. Ja, het is vol. En we hebben nog de tuinman die erbij komt en eigenlijk komt Jezus. Het is heel veel mensen, veel ontmoeting, veel gesprek. En dat gebeurt ook hier. Het is ook voor ons belangrijk dat rond de dood, rond het verdriet is ook ontmoeting. En dat zijn meestal ontmoetingen van kwaliteit. En dat gebeurt ook hier. En dat is een belangrijke punt.
Maar het is ook een teken. Eigenlijk, Maria Magdalena ontmoet Jezus. Dan ze snappen het niet gelijk, dan het is de tuinman. Dan hebben we ook hier een tuinman, maar hij lijkt niet misschien op Jezus. Maar elke ontmoeting kan Jezus laten zien. En hier kunnen mensen ook ervaring hebben. En dan, het is de boodschap dat we willen ook als communiteit geven op een hele bescheiden manier. Maar wij leven van hoop. Wij leven van hoop en geloof dat het eigenlijk het leven overwint. Jezus heeft het overwonnen en dat is onze leven. En dat is wat we willen ook hier uitdrukken in onze natuurbegraafplaats, maar ook, we willen ook de natuur het laten uitdrukken. En daarom wil ik jou een plek laten zien waar ik vind dat de natuur heel mooi uitdrukt. Dat de menging van verdriet, gemis, het kruis, maar ook in het midden het leven. Hier heb je het leven, maar ook de dood, maar overal kleine teken van leven. En het geel daar in het midden, dat is paasmorgen, vol hoop.